slaap is zo overrated. Omdat ik zo weinig slaap de laatste dag, omdat ik zoveel video's maak en edit en livestream en gewoon de hele dag werk voor YouTube, zien mijn ogen 24/7 stoned uit. Het is 3:30 vandaag. Gisteren 2:00 vandaag. Ik versta de jeugd helemaal niet meer. Ook al ben ik zelf een kind en ben ik 11. En ja, ik snap niks meer. Ik zie kinderen dingen doen dat ik nooit heb gedaan. En waarschijnlijk is dat altijd zo'n generatiekloof en shit. Wat ik deed vroeger was ook fucked up voor mijn mama en zo. Bedoel, ik keek veel televisie en zo. En ik zat veel op mijn, ik zag telefoon, maar ik had ook geen telefoon. En ik speelde op dit ding. Ik weet niet of mensen dit kennen. Het lijkt op een fucking iPhone, snap je? Vroeger was dit groot. Als je dit had, dat was echt fucking groot. Ja, er is geen verschil. Meer. Wat ik nu zie de laatste tijd op Facebook is fucked. Maar ik vind het wel grappig. Dus ik lach graag mensen uit. Dus vandaag. Oei. Ik heb foto's gevonden van een feest in Brazilië. Ik weet niet waar of zo. What the fuck, dat boeit me ook geld. Het feest noemt Kanguro Fest. Ja. What the fuck. Heel leuk feestje. Ik weet niet wat de leeftijdsgroep is, maar ik denk 11 of zo. Ik zweer het, foto's van dit feestje. Yo, ik wil ook zo'n feest in Blankenbergen. Snap je? Dit ziet er lit uit, boys. Dit zijn de feestjes waarvoor ik gemaakt ben. En ik ga niet liegen. Ik bedoel, ook mooie chickies in deze foto's. Mooie boys. Veel boys die op deze foto staan met een gang, met een squad. Yeah, boys. Crack up some beers with the boys. Yeah. We gaan samen kijken naar al deze foto's en ik ga die becommentariëren. Dat vind ik leuk. En vind je dat nu ook leuk? Doe dan een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Daily content. Allereerst foto. Is gewoon een foto van de boys. Yo, de boys, zoals ik zei. De boys with the gang. Pull up. We zien Batman boy met de tanktop. Donkerblauwe broeken waren echt... Oh, fuck. Oh, ik ben blij dat dat gedaan is. Batman shirt. Zo, Batman zit ook naast hem. Ik weet niet wat ze aan het sippen zijn, maar het is G. Boys, yeah. Zelf het moment voor deze foto. Dan spreken ze in een taal. Ik weet niet wat spreken ze in Brazilië, Portugees of zo. Dan nemen ze die pika. Iedereen in de bek is ook zo aan het kijken van, de boys nemen die foto. Let echt op de achtergrond van deze meeste foto's. De achtergronden zijn echt fucked up. Wat is dit? Is dit een balmasker? Een masker om je piemel te bedekken? Dit is nog een goede foto, snap je? Dit is gewoon een leuke pika van de boys. Ik vind het wel een beetje eng dat deze guy oppoelt met zo'n mapmasker, maar oké. Kanguro Fest. With the boys, yeah. The chickies. Ach, het is een schuimparty, by the way. Lit. Schuimparty with the girls. Ik weet niet hoe hard er daar gelapdanced wordt. Maar ik bedoel, die chick is er wel aan het geven. Ik bedoel, je ziet aan haar hoofd dat ze er aan het geven is. Wat is het nut van die gun trigger en dan die enge duckface? Terwijl haar vriendin erachter echt aan het geven is. Dit is het gezicht van er geven. Als je echt met die volle intentie aan het werken bent, gewoon niet eens naar de foto kijken, gewoon... Terwijl die andere girls daar staan, yeah. We gaan suck some cocks. Duckface is ook echt meer zo... Kijk, hoe oud is dit? Hoe oud zijn deze mensen? Welke leeftijd is dit? Ik weet het niet. Dit is 9, nee, 11, 12, misschien max. Maar dit, ik kan er geen leeftijd op plakken. Wat is dit? 13, 15, 9? Ik zie geen puberteit in dit gezicht, maar ik zie ook... Ze kleden als... En ze dansen ook als fucking 18-jarigen. Ze hebben die babyfeestjes van 12 of 11 of... Ik moet me even afkoelen. Van al deze hete wijven ben ik even te warm geworden, oké? Okay? Snap je? Hey, boys. Even weer wakker worden, snap je? Ik ben zo half in slaap aan het vallen omdat ik hard aan het grinden ben. Oh shit. Dit is wel fucked up. Dit is gewoon het hoofd van een crackie. Deze mensen zijn ook gekleed als fucking crackies. Ja, mode van gescheurde broek en shit. Maar dat is gewoon een crackie broek. Deze kleren. Echt crackie kleren. En dat gezegd... Is echt gewoon een cracky hoofd. Dat zijn van die mensen die in hoeken van straten zitten met lepels. Vraag me niet waarom ze lepels hebben. Ik weet het wel, maar ik ga het niet zeggen. What the fuck? Dit zijn die chickies die je wil meenemen naar huis. Ik ga het proberen, ja. We gaan van rechts naar links. Ik zou zeggen dat die 18 is. Ze ziet er 18 of 19 uit. Die ernaast ziet er 8 uit. En die er links van ziet er dan weer fucking. Weet je niet, 13 uit. What the fuck is dit? Wat is het ook met de navelputjes? Waarom poelen ze op met van die rare, echt builde navelputjes? Waar zijn de normale navelputjes? Navelputjes zijn altijd zoiets rare, snap je? Ik heb ze gewoon zo... Een dingetje. Maar dat is echt gewoon een put. Ik kan al mijn kleren daarin steken, denk ik. Ik kan dat open doen met twee handen. En dan heb je daar gewoon een hele plek waar je alles kan insteken. PSP kan je daar gewoon indrukken. Waarschijnlijk kan er ook nog een iPhone bij. Nickelodeon Kids Choice Awards. Ook gewoon in die navel steken. Dan kan je naar een feestje gaan. Dan heb je geen zakjes nodig. Kan je gewoon alle shit uit je navel halen. Zo van, I got everything with me, boys. What the fuck? Oké. Okay. Boys! Hello, boys! Ik kan iets op zijn hoofd zetten. Dat is die platte kut, snap je? Ik kan daar perfecte fles op balanceren en zo. Zien jullie toch duidelijk ook dat dit.
scherpie, kan er dingen opzetten en zo. Mijn mama gebruikt die jongen gewoon als kast. En opnieuw de donkerblauwe broek en de onderhandse piece, wat dus betekent dat het lid is met de boys. Deze leeftijd, hier plak ik 8-9 jaar op. Dit is 8-9 jaar. Die linkse guy is gekleed door zijn mama, duidelijk. Die rechtse guy draagt kleren van zijn oudere broer. T-shirt komt bijna aan zijn knieën en shit. En die middelste guy is gewoon die patroon, snap je? Hij is die leider van die gang. Hij is die papi. Hij is nu waarschijnlijk dealer geworden en shit. Gewoon een leuke foto bij de fotomuur van Kanguro Fest. Voor de mensen die denken, dit is inderdaad een gesponsorde video voor een heel hard feestje in Brazilië. Hoezo gaan ze jullie deze foto's? What the fuck? Daar wil je toch ook op staan? Kijk, met al je vrienden zo... Boys. The girls! En weer navelpuntjes waar je alle shit in kan steken. Ik heb dit altijd zo hard gehaat in mijn heel mijn leven. Ik heb ook nooit begrepen wat hier leuk aan is om dit te doen. Je ziet er niet beter uit als je dit doet onder je kin. Wat wil je hierbij bereiken? Ik snap het niet. Dat was van in mijn tijd. Ik ga niet liegen, toen ik jong was, deed ook iedereen zo op foto's. Maar ik heb het nooit begrepen, snap je? What the fuck? Ze heeft ook klompen aan. Ze hebben alle twee zo'n Lily Kelly schoenen aan. Ze hebben broekjes aan die gewoon... What the fuck? What the fuck? Dat is niet eens een broek. Kan je goed naken naar een feestje gaan? Dit zijn die straatsletjes, snap je? Ze zijn echt gewoon die... Ja. Iedereen kent ze wel gewoon die wijven die ja, jong zijn. En, ja, waarschijnlijk al. Ja. Ja. Ha, bitches. Mommy should be so proud, yeah. The boys and the girls. Zo een van die meisjes die ik dus bedoel, ze heeft gewoon de boys gevonden. Daarachter staat er weer iemand met die gun shit. Waarschijnlijk fucking veel guns daar. Iedereen wordt gewoon gepopt op het einde van de avond. Hij is het punt van Kanguro Fest. Op het einde van de avond komen er mensen binnen met AK-47. Dan is het gewoon... Ja. Wat? Waarschijnlijk wel. Dat is het punt van dit feestje, snap je? Dit hoofd drukt ook uit hoe hard Kanguro Fest was. Ik wil gaan. Wie gaat er mee? Like deze video en subscribe op mijn kanaal. En ik geef tickets weg voor Kanguro Fest 2018. Ik poel daar op met iedereen. We maken gekke foto's. We doen gewoon één avondje gek, snap je? Deze boy heeft een chickie gescoord. En er staat Kara op zijn fucking t-shirt. Zelf in Brazilië is Kara. What the fuck? Ze heeft ook weer een navelputje waar je een hele doos in kan steken. Deze boy is duidelijk een Kara aan het sippen. En hij heeft net de chickie gestekt. Hij ziet er 8 uit. Dat is hij waarschijnlijk ook. Nice. Boys. Die blik. Hij heeft vangst. Snap je? Hij heeft net een visje gevangen. En nu gaat hij weer gaan feesten op Kanguro Fest. Hey, ik wil wel weten welke muziek ze eruit draait. Op Braziliaanse feesthitjes of zo. Fuck. Shit, ik wil naar dit feestje, ik meen het. Wow, ik heb echt al lang niet meer gefeest. Ik wil hier gewoon... Ik ben normaal wel goed in zien of het een jongen of een meisje is, maar hier weet ik het echt niet. Ik denk dat het een jongen is en een meisje en die jongen daarachter, ik weet niet wat hij aan het doen is, waarschijnlijk net... er zit een beetje schuim in zijn neus, weet ik veel. Ik denk dat links een jongen is, rechts een meisje en ze heeft een wee t-shirt aan, dat... Ja... Ik bedoel, ze is 8. Oké, ik bedoel, 8-jarigen dragen in België ook wiet sokken. Ze snappen er niks van. Maar dit is wel gemeen. Snap je, zo'n t-shirt dragen, dat is gewaagd. Zo'n crop top en zo. Deze guy houdt daar ook echt zo vast van. Night! Wil je fucking staan een beetje? De dag dat deze shit in België gebeurt en dat deze soort foto's droppen van deze leeftijd, dan ben ik weg, hè. Ik weet niet of jullie het weten, maar dan ben ik echt ver, ver weg dan. Verlaat ik Europa gewoon, dan ben ik nou weet ik veel. Ik leef op een steen. Kan, ik bedoel, als dit in België is... Snap je? What the fuck? Is dit een mama, maar twee kinderen? Ik weet het niet. Welke manier is dit juist? Fuck. Shit. Stellen ze dit dan in als omslagfoto en zo? Zijn ze hier dan trots op? Hashtag KanguroFest 2017. Lit Vista with the girls. Doe anders nog minder kleren aan. Je bent echt één scheetje groot. Doe niks aan. Ga naakt feesten. Je kan zo goed geen broek aandoen. Doe, je benen zijn zo dik. Dat... Ze lijken ook allemaal gewoon op elkaar. Als je als zus met je twee kleinere zusjes naar een feest gaat, joh, gedaan, dan ben je dood. Snap ook waarom het Kanguro Fest noemt. Zie je hoe die kanguro staat? Zo met zijn kont naar achter, zo helemaal zo. Zo, fucked up. Elk meisje staat ook zo op die foto. Gewoon bijna rugbreken op elke foto. Gewoon, echt gewoon, zoveel mogelijk plooien dat je gewoon echt zo, snap je? Ik wil nog altijd naar Kanguro Fest gaan. Boys, we sippen al aan Gucci, man. Boy, daar rechtsachter heeft te veel van die shit gedronken. Die guy links, ik weet niet wat hij aan het doen is met zijn handen. Element. Het merk is Element, denk ik. Maar ik denk dat hij gewoon daar anders noemt dan, of zo. Waarschijnlijk fake. Deze guys zijn gewoon aan het genieten van het leven, snap je? Hij heeft overal zweetplekken en shit, ze gaan er volledig voor. Ook weer die dubbele gun shit en... Brazilië zit gewoon dieper dan België. Dit is gewoon de dikke en de dunne guy, gewoon. Samen. Lit. Ik wist daar één foto moest tussen zitten. Deze meisjes leven waarschijnlijk al niet meer. Dit is 11. 8.
Misschien 7. Snap je? Deze kleren, dag dat je je kind hier en naar buiten laat gaan. Next level duckfaces wel. Ik ga niet liegen. Bedoel, de rechts heeft geen bovenlip. Meisje ernaast haat haar lijf. Ik bedoel, we gaan hier niet te veel woorden af wel maken. Deze meisjes zijn 8. Wat ze daar hebben, dat is fake. Er kan daar niks zitten. Dat is een en al gewoon naar boven duwen. Ik bedoel, ik heb dat als ik zo bij haar draag. Je kan ze goed rondlopen, maar het bord waarop staat, neuk mij. Snap je? Dat is hetzelfde. Ik zit ver in Brazilië, maar... Buikpiercings en shit. Dit meisje is waarschijnlijk 8. Ik weet niet of er iets in haar neus zit, maar bij deze wel. Zoals Stijn en bij deze ook. En ja. Ik weet niet of er mensen hier naar aan het kijken zijn die een zusje hebben van 8 of zo, of een zusje van 11. Stel je voor, je zus gaat naar een feestje en je ziet deze foto's op haar Facebook. Zo, beeld het je gewoon eens in en denk wel waar dan door je hoofd zou gaan. Inderdaad, dat. Precies dat. Maar dat is normaal voor hen, bedoel. Dit zijn waarschijnlijk profielfoto's op Facebook. Als ze daar Facebook hebben of als ze daar internet hebben. Ik denk dat het tijd is om te slapen en mijzelf van kant te maken in mijn bed. Zo heb ik de video van gisteren ook geëindigd. Ik ben niet in deze cornflakes gestikt gisteren. Er zijn er geen meer, dus ik ga er vandaag ook niet stikken. Dames en heren, bedankt om te kijken naar deze video. Het is ondertussen 4 uur s'nachts. Als ik hier nog doorroep, gaan mijn buren de politie bellen. Dus bedankt om te kijken naar deze video. Tot morgen.